Ja, je doet het uiteindelijk voor, hè. Het moet worden. Wie je met de vorige steden toch ik al rayonhoofd? Nee, zeker wel. Nee, ik ben in, even zien, 2003 rayonhoofd geworden. Ik ben in 1999 ben ik assistent rayonhoofd geworden, in 2003 rayonhoofd. Is er nou een opleiding voor rayonhoofd? Nee, maar je moet een heel wat ervaring hebben met ijs. En dat had ik wel. Want ik zit vanaf 1969 zit ik eigenlijk al in het ijs. Bij 20 graden onder nul, daar gaan de Vriezen dooien. Ze raken regelrecht van slag, finaal over de rooien. Zoals ze springen op en neer en dansen van de pret. Want koning Winter is er weer, hij zorgt voor vorst verlet. Kom op, kom op, kom op, we gaan ervoor. Jongens, het zal leven, meest kunnen het gitaar. Hoe het zal wij beleven, het is net gewoon. Je kan in principe net sturen. Je kan alleen nog zorgen van als er wat sneeuw opvalt of dat soort dingen. Of wetter op de ijs komt om daar maatregelen voor te nemen. Maar dan, zoals ik zei, het is een natuurproduct. Je kan er om sturen kan je eigenlijk niks. Nou is hier onder de Altenabregen, daar staan wij vlakbij. Is er van de morgen een zogenaamde ijstransplantatie geweest. Daar ben al je Schotse ijs in gegooid. Maar hoe werkt het nou? Hoe gauw is zij het sticht? Als het vannacht een beetje knap vriest, dan denk ik wel een graad of zien. En dan is het morgen bij wijze van spreken al goed dicht wezen. En dan kun je er voorzichtig zo er al in overheen kennen. Dus dan is het al je tussen die Schotsen dichtverzen. Dan is het tussen die Schotsen al je dichtverzen. Dat is juist het voordeel van de ijstransplantatie. Dan maakt het lietse ruimtes en die lietse ruimtes koelen sneller aan. Dus vormt het sneller ijs. Nou, dan maken we het maar eens even hoe de realiteit had, denk ik. Hoe reëel is het nou om te denken van in deze dagen krijgen we zo'n tocht? Ja, dan stel je me wel een gewetensvraag. En eigenlijk voelde je graag van mij jaren dat ik zei van nou, het kan vreten of het kan sneeuw wel worden. Maar dat zei ik dus helemaal net. We moeten het maar afwachten. Het hangt van zoveel factoren af. Daar kan ik eigenlijk op dit moment nog niks van zeggen. Dan zijn we een hypothetische vraag. Stel je voor, het vriest 's nachts 3-4 graden. Hoe daar is het 2 graden? Is het dan reëel om een tocht te houden? Je bedoelt 2 graden boven nul dan? Boven nul, ja. Ja, dan moet er heel wat gebeuren. Dan wordt het erg moeilijk. Temperaturen boven nul is beslist net goed. Hoe de zendelijkheid heel iets meer krijgt, dat nemen we wel in. Dan hebben we een probleem. Hoe beleef je jou de komende dagen? Spannend natuurlijk. Morgen hebben we een vergadering. Ik ben benijd hoe het rond is met de collega's in het Zuidoosten. En ja, wat ons betreft, wij zijn nou op dit moment aan het ijsdeclameren. Ik verwacht dat er nou al zijn met een tijdje 14 inlezen zal. Maar ja, de collega's in het Zuidoosten, die zullen wel horenproblemen hebben, denk ik. Jouw kinderen s'nachts nog wel om sliepen? Ik sliep als een roos. Ja, geen probleem. Nou, wij blijven het in de gaten houden. Ik wens jou een hele fijne tijd, want ondanks alle drukte is het echt wel heel mooi, lijkt het mij. Het is prachtig. Helemaal nou weer zo lekker staan in het Sensje. Ik moet mooi weer op een kant staan. En ik zie even hoe de meesten op deze ondergrond binnen. En zo nou en dan kom je de sneeuwskool voorbij. Ik vind het al hier prachtig. Het rayonhoofd hoopt en wij hopen mij. Leven daarop horen, ja. 13 centimeter. Is niet genoeg? Niet genoeg. Maar nog 2 centimeter bij, minimaal. Ik moet je eerlijk zeggen, Gerrit, het kraakt je behoorlijk. Ja, maar krakend is brek net.